Sinterklaas komt om in Gouw. Er is één probleem. Meneer Jan is er net. En ze krijgen hem niet te pakken. Dit is de voicemail van meneer Jan. Ik ben er eventjes net. Hey Sinterklaas, jullie jou is vol! Zwarte Piet! En daar is Sinterklaas. Zonder Pieten. Maar mooi, meneer Jan. Dat is te zeggen, meneer Willem. Ik ben Zwarte Piet. Maar nee. Jo, binnen meneer Jan. Sinterklaas, wij zijn die Zwarte Piet. Nee, maar meneer Willem, ik moet even ingrijpen, want u maakt er een beetje, met alle respect, er een beetje een showtje van, zo op deze manier. Hij joh dat net zien, meneer Sinterklaas. Sinterklaas weet, ik ben Zwarte Piet en dit is Sinterklaas en zo gaan wij. Hij joh de bril net op. Hey, de bril, waar is mijn bril? Wie ben... Ik wil nog even, zeker even zeggen dat ik ben Zwarte Piet. Ja, Zwarte Piet! Ja! Meneer Jan, waar is Sinterklaas zijn bril? Nee, maar ik ben... Jan? Ik ben Zwarte Piet. Jan, Ja, Zwarte Piet. waar is de bril? Ja, maar ik ben toch echt Zwarte Piet? Ja! Ja, jongens en meisjes, ik ben echt Zwarte Piet. Deze, en Ik ben Zwarte Piet. Ik ben ding op, ik ben Zwarte Piet. is dit Zwarte Piet? Oh, Sinterklaas, ik ben Sinterklaas. Sinterklaas, jullie hebben toch wel onze stem. Ik ben er nu helemaal af. Heb je een bril? Want ik moet een bril op hebben. Dan kan ik het goed beter zien. Ja. Ja. Nou, Sinterklaas, ik zal het maar zeggen. Ik ben Zwarte Piet. Nee, ik ben net Zwarte Piet. Ik ben meneer Jan. En ik moest er graag een keer Zwarte Piet wezen. En toen dacht ik, nou, hoe kan ik dat nou doen? Nou ja, toen heb ik de bril van Sinterklaas, heb ik per ongeluk een hele beetje maar. Ja, hele beetje verstapt. Hele beetje. En ja, toen kwam ik nog een paar Zwarte Pieten. Nou ja, die zit in de roefke, die heb ik opsluiten. En ik had het... En toen... Nee. Komt al goed. Het is al hartstikke goed van me, hoor. Want toen heb ik een vegen om een holodien en ik heb een moed op een holodien. En nou ja, dus... Zwarte Piet zit er binnen, dus ja... Vind ik wel jammer. Sorry, Sinterklaas, ik zat nooit meer aan. Ik zag ze. De Zwarte Piet direct aan boord. En meneer Jan, je was een uitstekende hulp. Wij vergeven alles, ik ben Sinterklaas. Dus vandaar, je mag me altijd helpen. Alle hulp mag. Dus ik mag misschien volgende keer wel bij mij zitten? Zeker. Maar dan hoeven de Zwarte Pieten niet opgevallen te worden. Oké, die komen dan 6 maanden naar pakken Zit er gooien. niet opgesloten zitten? Nee. Hoe gaat Dat is ook. Zeg maar, zullen we ooit Sinterklaasje, hey joh. Zal ik het boek nog even vasthouden? Want ik En dan komen de Zwarte Pieten die het opsluiten zitten in de roef. Naar Boetenta. En kan het feest echt beginnen. Je bent de echte Zwarte Pieten. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Want we zitten allemaal even. Heeft u voordat kom nog even bij ons aan en laat je maar buiten staan. en we zingen en we Zijn zo blij. want er zijn geen stoute meneer Jan.
En we zingen, en we springen, en we zijn zo blij dat we zijn. Geen gouden stiefel zijn. Het is zo mooi.